kreeg van Nijmegen naar huis en we was gebeurd traditie bij ons, stopten ze of zeiden ze maar goed, dan werden we de sliepzaag geknipt. Hè. Ik reed naar huis, ik deed met de sliepzaag, gooide de nerven me neer in een auto. Ik zeg, zo kort en nu wordt het moeilijk. 55, economisch slechte tijd. 400 sollicitatiebrieven geschreven. Op 2 een reactie gekregen en 1 op gesprek geweest. 1,5 jaar. We kosten de gouden handdruk met krijgen zonder geld. Of 1,5 jaar naar Eindhoven. Een soort cursus volgen. Wie moest ze solliciteren? Wie schreef ze een sollicitatiebrief? Kreeg ze die volledige loon doorbetaald. Met een zakje geld werden steeds kleiner. Logisch natuurlijk. Ja. Nou, die 1,5 jaar waren we om. Heb ik 400 brieven geschreven. WW. 3 jaar in de WW gezeten. Ja. Nog niks. 2 jaar in de bijstand. En toen werd ik gelukkig AOW'er. Dat ik, daar zag ik geld tegen naar mij gekregen. Dat is tijd voor de helft hoor. Oh. En voor de verder rest Maar dat is geen zwart geld, hè? Omdat het een zwarte auto is. Oh. En toen werden het billen knijpen en op zwart soort zitten binnen. Oké. Hoe is het nou met billen kniepen? Ach man, de AOW in Nederland is toch zo goed of niet? Oké. Dan kunnen we toch makkelijk van leven. Ja, anders maar Suus ook niet zo vrolijk bij stond. Nee, maar weet je wat het is? Toen we stopten, of eigenlijk ontslagen werden, stopte ook de pensioenafdrachten. En dat scheelt me nu 400 euro in de maand dat ik minder krijg. Dat is veel geld, hè. Ja. Dus. Maar goed, we hebben af en toe deze ergens anders laten werken. En dat zwart geld gekregen. En de lampen zijn even blijven branden. Ja, we hebben even gewoon niet elke dag hagelslag gegeten. Oké. En dat bestieg met mijn vrouw, ja. Met die vrouw. Want toen ik 55 was. Waar de kinder gelukkig het huis doet. Ik weet gewoon al wat ik wil vragen. Ja, jongen. Ik kijk zo dat ik naar dit programma dat ik wel weet wat er komt. Het is niet de tekstkoning van Kessel, maar dit is de Jomanda van Kessel. Ja. Ik weet gewoon van tevoren wat Lu gaan vragen. Ja. Maar dat is de mensenkennis die ze in de 35 jaar Ja, opgenomen. Ja, maar dat nemen ze zich nooit meer af. Nee. En toen begon ze met de kasteel hier te verbouwen. Hè? Hebben ze door ook nog... 3200 vrijwilligersuren. Dat in de Kobbelijn zitten erin. Is dat dan niet jammer? Want wie is het nou met het kasteel? Want het is vaag. op een gegeven moment... Vaag. Want het is op een gegeven moment... Is het... Ja, het is dicht. Want... Maar het is, de horeca is failliet. Ja, dat wordt en het. De stichting eigenlijk, die bestaat nog. Maar de curator, daar duidt geen uitspraak over het horeca-gedeelte. Maar wie lang is dat al? Dat wordt in januari al een jaar. Oké. Nee, al meer dan een jaar, denk ik. Maar door dat horeca-geneuzel is nou het ganse kasteel dicht? Ja. Dat is toch eeuwig zund? Ja, dat is ook eeuwig zund. Want dat is... bij levenswerk. 3200 euro. Ja. Nee, maar we zien toen nog, toen ze dat aan het verbouwen waren, gans, zien we hebben we nog met de opzichter of de voorman of zo, hebben we toen nog gepraat over dat mooie project wat gedragen wordt door de gemeenschap. Dat was echt iets wat van ondergoed kwam. Ja. En toen dacht ik van, wat een cool verhaal. De kenster van Denken was zoals, hè? Ja. Die combinatie van modern en oud. Hè? Ja. Maar dat was juist ook zo van, dat moest met de tijd meegaan. Precies. En wie jammer is het dan? Ook voor al die mensen die door heel veel ziel en zaligheid ingestoken hebben. Ik moet zeggen, ik doe een minder als voor de tijd. Ik heb al 4 jaar longkanker. Dus ik heb alles op een beetje op een leerpitje gezet. Okay. Niks moet meer, alles moog. Nou, niet oké. Ja. Hallo. Hoi. En ik doe nu nog graag knieën, zittend, af en toe. Maar voor de verder rest, de animo gaat ook weg. Hè. Maar de zuster zo goed doet. Ja, werken. O jee. Dan gaat ze hem in die AOW.
Ik ga lunchen. Kijk. Lunchen? Kijk. Ja, dat hoort niet, ja. Nee, genieten van het leven. Ja, precies. Zeker. En ik heb nog steeds. Wat zei ze allemaal? Dat ik dit nog steeds heb. Kijk. Ja. Nee, met de 6e klassers van ze lagere school hebben die om de zoveel tijd een reunie. Oh, daar heb ik. Ja, dat komt. Ja, neemt me ideaal niet een auto mee. Ja, mondgebied, anders willen we wat douwen hier. Ja. Nee, anders zullen ze niet met een auto gewoon. Hé, maar ze zegt van, ik heb hem nog. Ja. 4 jaar. Ja. Ik heb 4 gecombineerde immunochemokuren gehad. Ja. Toen werd ik woensdagsavonds opgenomen in Vicurie, in het gasthuis. De ganse nacht in het vuur speulen. 's Morgens ontbijtje, dan nog een andere afdeling en dan kreeg ik chemo-immuno. Toen een uur of 5, weer terug naar de kamer. Ja. Dan kreeg ik dan nog het avondeten, doen we de s'avonds, avondeten. En als ik genoeg weer was afgevallen, klinkt raar, maar ik kreeg meer dan 5 liter vocht in dicht op zo'n dag. Hallo. En dan moet er op een gegeven moment uit. En als dat niet genoeg is, dan geef ik plaspillen of een spuitje. En als ik weer eigenlijk op die gewicht zit wie ze begoos aan de kuur, dan moet ze noes. Nou, en toen hebben we nog 37 immuunkuren gehad. En van de laatste half jaar heb ik die hier toes gehad. Kwamen ze me gaan toes brengen. Wie gaat dat dan? Nou, een verpleegster. Die kwam met haar kuffertje. Hoe de zak in zo, de infuus, de standaard, hij ze bij zich, de naalden en alles. En dan ging ik hier in mijn eigen praat zitten. Tjoep, neultje erin. Laat dat zakje leeg lopen. Tasje koffie. Kletsen met de verpleegster. En na 3 kwartier ging die weg. Ja, dat was perfect. Ja. En wanneer had ze de laatste van de 37? 2 jaar geleden. 2 jaar geleden. En nu heb ik niks meer. Geen pillen, nooit, niks. En het schoonste is, om de 3 maanden had ik hier zo'n scan, of er gekrompen was, want dat was 17 bij 15 centimeter, de tumor. In de longen? Dat is zo'n bal. Boah. En die is er nu nog maar 9 van over. En de laatste scan voor 3 maanden terug was er weer een paar millimeter gekrompen zonder een behandeling gehad te hebben. Dus, stralende gezondheid, hè. Ja, maar dat straalt zo goed. Ja. Dus. Maar de blieft onder periodieke... Ja, de volgende week heb ik weer een scan. Boah. Dat is dan weer 4 maanden geleden maar. En dan die week daarop longarts, de uitslag. Maar dan heb ik die natuurlijk al lang gelezen op mijn Vicurie. Hè. Ja, dat ken ja. Tegenwoordig, hè. Dus, en dan kan ik zeggen, wat is er weer gekrompen, joh, of nee. En dan kom ik bij de longarts en dan zeg ik tegen hem, ziet er slecht uit, hè. Hoezo zit er? Is toch gekrompen? ja, dat is leuk. Ja. Wauw. Ja. Wat een verhaal. Wat een verhaal, hè? Ja, en dan komt die vrouw... Wie heet die vrouw? Margriet. Dan komt Margriet ook nog even langs en in no time is die weg. En die zit gewoon hooien. Die zit gewoon hooien. Ja, die gaat lekker lunchen. Die moet natuurlijk op die... Ja. Dan ga je maar ophalen en... Mensen, hoe ver zien we? 20 minuten. 20 minuten. We 20 stonden al 20 minuten met elkaar te ouwe. Nou, Nee. ik vond een verhaal over wie ze toch op zekere hoogte, maar best behoorlijke hoogte, die een eigen carrière qua werk vorm is gegeven. Ja. Want dat vind ik ook knap, dat ze ook zelf aan de bel trekt zijn. Ja. Dan ging ze naar de baas toe en dan gebeurde er wat. Voor hetzelfde geld held ze die in de mond en... Er gebeurt niks. Nee, Nee, dat klopt. dan neemt het lot een loopje met zich misschien. Nee, want dat zeiden die zusters in het ziekenhuis ook altijd, die keren dat ik toch kwam. Zo'n positieve man hebben we nog nooit metgemaakt. Die eigenlijk toch een ziekte heeft. Ja, die best ernstig is. Ja. Maar wie steekt je elke dag komt als ze komt voor die infuus en wie steekt met ons omgeest. Die meisjes zien het druk genoeg. Die gewoon even privé binnengelopen. Want 3 huis verder
Woont zo'n verpleegster? Nee, daar kwamen die ook. Oké. En als ze doorkwamen, belden die me altijd op van... Ze zitten er weer, kom eens koffie drinken. Ging ik naar toe, of die kwam hierheen. En daarachter komt ze ergens allemaal die meisjes. En daarom ben ik altijd zo blij. Ja, ik ben volgens mij een regelmatige kijker van het programma. Ja. Dat wij steeds weer ook mensen zoals die tegenkomen. Ja. Die een inspiratie kunnen zien voor andere mensen. Die misschien nou toen ze op de bank zitten in zak en as. Ja. En dan zien ze zo iemand van, ja, zo kennen het ook gewoon. Ja. Maar er is zelf ook een belangrijk element erin. Hè? Ja, heel zeker. Als ze er niet positief in stijgt, wie krank of wat ze ook hebt. En dan gaat het lemke zo goed, hè.